Achter tralies en muren, in een duistere cel, bidt Maria vaak uren voor haar varensgezel. Achter tralies en muren vraagt ze stil aan den Heer: ach, laat mij naar de hemel gaan, dan zie ik hem weer. In het klooster op de heuveltop, daar leeft een jonge non. Een meisje dat haar lichte matroos maar niet vergeten kon. Ze heeft nadat hij schipbreuk leed gewacht een lange poos, tot zij gebroken door verdriet het kloosterleven koos. Achter tralies en muren, in een duistere cel, bidt Maria vaak uren voor haar varensgezel. Achter tralies en muren vraagt ze stil aan den Heer: ach, laat mij naar de hemel gaan, dan zie ik hem weer. Na jaren heeft haar lichte matroos weer voet aan land gezet. Hij werd toen het schip ten onder ging als enigste gered. Hij kwam weer in zijn dorpje aan en zocht zijn jonge bruid. Zij was het klooster ingegaan en kon er nooit meer uit.